Wat voor fenomeen zitten wij hier nou te zien? Ouderwets heenste ploegien. Wat ze 20 jaar waarom ik doen. En het hek van mijn buurman hek dat oernom. Die doen dat vroeger, had het zelf ik altijd nadiend. En nou ja, we gaan nou ook wel naar ploegwedstrijden en zo. En daar hebben we tegen gekeken in. Nou, je shot resultaat wel. Het spul wat ik hier heb, dat is ik van mijn buurman. En die gaan niet direct tegen van, we hebben een soort willen mooi. Ik ben Bernd Haasma. En ik ben de buurman van Ober. Wij hebben al zo lang connecties together. Dus ik wil zeggen, we zijn onafscheidelijk soms. Jo had overleerd. Ik heb hem geleerd, ja. Ik doe dat ik altijd. Nou, hij zei, dat moet ik doen. Nou, toen ben ik uitgeschaaid. En toen heb ik de hinde gespeeld en toen is Ober er maar begonnen. Maar goed zo. Goed zo. En waarom ben je er mooi begonnen? Nou, dat zal ik je vertellen. Dat hek van mijn paken erven. Dat week op het top heenste man. Maar die erfenis heb ik niet alleen gekregen, ja? Want ik heb nog twee neven. En die het heenste vier als ik. En het is wel een beetje uniek. Want er zijn wel 30 pakers. En er is niet iemand die het hinders heeft. Alleen nog de drie naamgenoten van paken. Je moet niet even onder de gong. Maakt jouw ober dan nog helpen? Nee, nou niet meer. Nee, ik hoef hem nou niet, hij redt hem nou wel. Ik heb hem verschillende keer uitscholden, dat het niet woe, maar en dan is ik nog van één kant doof, dus dan jeet er het maar niet. Nou. Ja, dat is dan ik. Nee, maar hij redt hem, ik hoef er niet meer bij. Ik heb mijn plicht niet. Maar jou had hem dus wel eens even flink op een België, jong. Ja, ik heb hem wel eens knap uitgeslacht. Jawel. En wat zei je dan? Nou, dat zeg ik nou niet. Ik ken hem wel een piepkoer in het wat. Nee, dat weet hij wel, moest er maar vrij. Nou ja, op één dan maak ik er soms wel wat een potje van. En dan zou er kut om, zie ik toch. Dus daar begon het mooi. Maar we hebben bij elkaar nooit in een herrenvlind, hè. Dat valt mooi. We zijn 23 november vliegen hier naar een stadskanaal geweest, om Nederlandse kampioenschappen. Nou, daar ben ik naar tweede. Dus dan scheelt het net zo vol. Nou. Dan heb ik een goede opleiding gehad. Ja, wie wat waard. Ja. Maar ook en ik, we hebben van alles met hinders uithalen. We hebben bruiloften rijden, we hebben begrafenissen rijden. We hebben maar een strijd rijden, met 4 hinders naast elkaar. We hebben, ja, van alles hebben we niet.